Ik ben Stefania. En ik ben Ante. Van de Europaschool uit Zuid-Zande. Bij Verrijkend Leren wouden we een film maken. En daarom hebben we Kikker TV gevraagd om een handje te helpen. We gaan het hebben over onze kleine school. Wat is het verschil met een grote en een kleine school? Een grote school, ik ben directeur van een hele grote school geweest, 178 kinderen. Ja, daar ken je niet iedereen. Maar een kleine school, daar ken je iedereen en dat is hartstikke leuk. In welke groep zit je? Groep 5. En met hoeveel kinderen zit je in de klas? In de klas zit ik met 12. En in de groep? 3. Oké. En wat vind je de voordelen van een kleine school? Nou, het is niet zo druk en ja, je hebt meer ruimte om te spelen. Oké. En wat vind je de nadelen? Nou, als er meer kinderen zouden zijn geweest, zou ik wel, denk ik, meer vrienden hebben. En ja, een groter schoolplein, omdat we met z'n meer waren. En ja. Op deze school is een bemiddelaar. Maar wat doet een bemiddelaar eigenlijk? Nou, ruzies oplossen. En de ruzies die niet erg zijn, die kan ik dan zelf oplossen. En als de ruzies echt te erg zijn, dan kan ik naar de juf toe gaan. Oké. Hoe werkt het systeem met het stoplicht? We hebben een stoplicht in de klas hangen. En als ik les aan het geven ben, dan geef ik les aan één groep. De andere groepen moeten zelfstandig aan het werk zijn. En dan zet ik het stoplicht op rood. Dat betekent dat de kinderen van de andere groep niet mogen kletsen. Als het stoplicht op oranje staat, mogen ze hulp vragen aan een buurman of een buurvrouw. En als het stoplicht op groen staat, nou, dan mogen ze gewoon vrij kletsen. Oké, en hoe werkt het dan met de kaartjes? Nou, de kinderen hebben zelf ook allemaal een kaartje. En als ik dus aan de ene groep les geef, dan kan het wel eens zijn als je zelfstandig aan het werk bent, dat je het niet meer snapt. Dan leg je je kaartje op rood. En als je kaartje op rood staat, dan weet ik dat je hulp nodig hebt. En als ik dan een rondje loop, kom ik even bij jou helpen. In welke groep zit jij? In groep 3. In welke groep zitten jullie? In groep 1. In welke groep zitten jullie? 2. Met hoeveel kinderen zit jij in de klas? 8. En met hoeveel kinderen zitten jullie in de groep? Met groep 8. En met hoeveel zitten jullie in de groep? 2. En met hoeveel kinderen zit je dan in de groep? 3. En in alleen jullie groep? 2. Oké. En met hoeveel zitten jullie in de klas? 8. Werken jullie ook met stoplichtkaartjes? Ja. En werken jullie al met de stoplichtkaartjes? Nee. En hebben jullie het stoplicht? Nee. Nee. En de stoplichtkaartjes? Nee. Wat vind je van de stoplichtkaartjes? Handig. Met wat werken jullie dan? Met een helppot. Als je met een kaartje waar je naam op staat. Oké, en hoe werkt dat dan? Wat moet je dan doen? Je moet het stoppen. En wanneer stop je het in de pot? Als je klaar bent en als je een vraag hebt. Wat vinden jullie van deze school? Superleuk, supergezellig. Ja, hartstikke leuk. Er is heel veel aandacht voor de kindjes. Ja. Omdat het van die kleine klassen zijn, heeft hier veel tijd voor de kinderen. En dan kunnen ze goed kijken wat de kinderen nodig hebben. En groep 1 die speelt met groep 8. Dus het is heel leuk hoe ze allemaal met elkaar omgaan. Het was een geslaagde dag. We hebben veel geleerd. Wij zijn de leerlingen van de Europaschool in Zuid-Zande. Doei!